even schitterend, gelijk altijd, gelijk 40 jaar lang. Maar ik ben ook al een fan van het eerste uur. In 73 ben ik met Nicola Nugo meegaan naar het Songfestival in Luxemburg. Jammer genoeg waren ze laatste. Maar ja, en dan is dat fan zijn nog meer gegroeid. En sedertien volg ik hun, ja, inderdaad al 40 jaar. Wat vind je van dit gebeuren, theater? Ah, schitterend idee, want 15, 20, 25, 30 en 35 jaar Nicola Nugo was meer zo een eenmalig optreden. En nu is het een theatertournee van 35 optredens over gans het Vlaamse land. En ik heb al voor alle shows geboekt op de eerste rij. Dus mijn kaarten die heb ik al allemaal in mijn bezit. Ga je ze allemaal doen? Ik ga ze allemaal doen, ja. Ja, echt waar. Ik heb mijn kaarten al. Vooral, ik zit telkens op de eerste rij. Ik was er vroeg bij voor te reserveren. En waarom Nicola Nugo? Nicole en Hugo, ik was al fan van Nicole als ze alleen nog optrad, als er nog van Hugo geen sprake was. En toen is Hugo daarbij gekomen en toen waren er nog meer van, omdat ik hou van de combinatie zang en dans. Zij waren de trendsetters van de duo dat zong en tegelijkertijd danspasjes. En omdat ik zelf ook altijd danseres geweest ben, was ik daar zot van en vond ik dat van wauw, zij dansen terwijl ze zingen. En sedertien heb ik hun eigenlijk nooit meer losgelaten. Ik ben zelfs al met hun op cruise geweest, ook al een paar keer. Ja, Tatjana, het is pauze. Genoten van het eerste deel? Enorm genoten. En ik heb maar één woord voor hen beiden. En dat is echt wel pure klasse. Ze stralen echt en de liefde spat letterlijk van het podium. En de liedjes die ze tot nu toe gebracht hebben, zijn stuk voor stuk echt prachtige liederen. En ik heb echt wel genoten. Ja.